Criminelen die riek worden troch misdieren en in dure auto's rijden, de politie pikt het net. Jild en gwot wordt in beslag genomen, verliezen hier €500.000. Dat is volle meer als het hier daarvoor. Ja, het zijn heel veel verschillende goederen, met name contant geld, maar ook auto's, sieraden. In ieder geval waardevolle spullen die we afgepakt hebben van criminelen, omdat we vinden dat misdaad niet mag lonen. Die spullen pakken we af en we proberen ook ervoor te zorgen dat ze die niet meer terugkrijgen. En uiteindelijk in de rechtszaal dat het in geld wordt omgezet, geld dat gewoon terugvloeit in de rechtskas. Bij hennenplantages weet de criminelen een soort jild te verdienen. Die worden geregeld oprollen. Verder binnen verliezen hier 20 vertochten aanhouden van wietwaspraktijken. In Ljout wienen invallen in het rand van dit grote onderzoek met de naam Arvil. We hebben een groot witwasonderzoek. Die mensen worden ervan verdacht dat ze heel erg veel geld en goederen voorhanden hebben gehad, terwijl ze daar geen enkele legitieme inkomstenbron voor hadden. Crimineel vermogen. De zaak moet nog voor de rechter komen. Er is destijds een grote huiszoeking bij die mensen geweest. En er is ruim voor €4 miljoen aan geld en goederen in beslag genomen. De politie pakt ook een man op die het op marktplaats klinkers te keer zetten, maar net leveren. Hij lichtte 2 klanten op van €24.000. Marktplaatsfraude komt heel iets vaker voor. Mensen zeggen, ja, ik heb een mooie telefoon te kopen of een fiets, maar je moet wel eerst even het geld overmaken en dan krijg je het opgestuurd. En dat gebeurt dan vervolgens niet. Nou, ik roep mensen ook vooral op om aangifte te doen, want wij kijken daar heel serieus naar. We hebben ook een landelijk meldpunt voor, die ook landelijk gewoon in kaart brengen wat er gebeurt. Want dat soort mensen opereert vaak ook landelijk.